Duur, ja. Ja mensen, dus we gaan nu beginnen met een fiets. 2. Ja. Ik ga het riskeren dat die tablet op de grond gaat liggen. Ja, oké, ik ga gewoon stoppen met deze challenge, alsjeblieft. Joran, kom jij erop zitten? Nee. Ja. Oké mensen, dus de Hier vlog. weet naar daar en hier doet naar daar, maar kan ik dat niet juist? Maar ja, kijk, Colin, zit er gewoon weer op. maar je kunt er niet meer rijden, dat heeft geen pedaal. Ja, je moet lopen. Dat is een loopfiets. Jezus, ik rijd er, ik loop daar niet Kijk mee. dan hier op je. Op wat? 10. Oké. Ik leg alles te doen voor jou, hè. Als ik om deze moet, is het toch niet uit. Zo toch, je hebt het met de kop. Ja, oké. Maar beginnen! Oké, en de challenge gaat beginnen. We gaan gewoon de camera neerzetten. Maar ze biedt zich nu nog niet gepasseerd, dan ben je gedaan met filmen. Oké. Oh, het kon is nog niet meer. Woehoe! Kom, we gaan naar Zwart Ding daar gaan rijden. Wat zot?